Welkom, mijn naam is Gerjon en samen met mijn gezin ga ik gasloos. Ben je nieuw op dit kanaal? Hierbij even een korte introductie. De afgelopen maanden ben ik bezig geweest met een grondige renovatie en verduurzaming van een woning uit 1924. Nadat we in maart de sleutel kregen, zijn we met veel familie en vrienden in het huis helemaal gaan strippen. En daarna hebben we flink gegraven om vervolgens een nieuwe geïsoleerde vloer en fundering te storten. Vervolgens kon het opbouwen beginnen. We hebben een nieuwe vloer, muren en dak. Daarna was het tijd om de kozijnen te installeren en het ventilatiesysteem. Kortom, een totaalrenovatie. Uniek aan dit project is dat ik meewerk met de aannemer en dat het een oud huis is dat van het gas wordt gehaald. Er zijn heel veel mensen om goede redenen sceptisch over de ambities om als Nederland van het gas af te gaan. En in dit project neem ik dan ook de proef op de som. Wat is er nu allemaal nodig om van het gas af te gaan? En met 0 ervaring in de bouw en renovatie probeer ik gaandeweg alles uit te vinden. Vooral het verwarmen, koelen en ventileren vroeg wel wat zelfstudie. Nou, ben je geïnteresseerd geraakt? Bekijk dan vooral ook even de andere filmpjes. Hier rechtsboven. Deze 20e video wil ik gebruiken om wat vragen te beantwoorden die ik in de afgelopen periode heb gekregen. In het kort zijn die vragen samen te vatten in 5 waaroms. De eerste waarom is waarom verhuizen. De tweede waarom is waarom verbouwen of duurzaam verbouwen. De derde waarom is waarom vastleggen op de film. De vierde waarom zelf klussen en niet alles uitbesteden aan de aannemer. En tenslotte de belangrijkste, 5e waarom van het gas af. Ben je vooral geïnteresseerd in één van deze 5 vragen? Kijk dan vooral in de hoofdstukindeling hier in de balk om naar de juiste vraag te gaan of hier beneden in de beschrijving. Nou, laten we beginnen met de eerste vraag. Waarom verhuizen? Nou, samen met mijn gezin woon ik nu in Utrecht in een hele leuke wijk. Dicht bij de stad en bij het Centraal Station. En ik zou zeggen voor veel mensen een droom om daar te wonen en zeker geen reden om te verhuizen. Toch zijn we gaan rondkijken rondom Utrecht en wel hoofdzakelijk om 2 redenen. Nou, de eerste reden is gewoon meer ruimte in en om het huis. En de tweede is meer groen, natuur dicht bij huis. Om met de eerste reden te beginnen, meer ruimte in en om het huis. Met 2 kleine kinderen wordt meer ruimte in huis en in de tuinen gewoon een aandachtspunt. In onze tuin is een kleine postzegel erg gezellig, maar vooral ook gewoon klein. Hoewel we veel met kinderen op het pleintje zijn, aan het einde van onze straat is er in onze tuin verder geen ruimte voor een schuur, om in te hobbyen. De fietsen kunnen niet binnen staan of mijn motor te stallen. En ik spreek uit ervaring dat het niet wordt gewaardeerd als je met regelmaat staat te zagen in de woonkamer. Dan naar reden 2, meer groen om je huis. Nou, Utrecht heeft natuurlijk veel parken voor zijn groen. Maar wil je echt een wandeling maken in een bos, wat we graag doen, dan moet je vanuit de plek waar wij wonen toch zo'n half uur ongeveer enkele reis rijden naar het dichtstbijzijnde bos. Nou, en straks in Soest is het 5 minuutjes. En dan waarschijnlijk nog 5 minuten met de fiets in plaats van met de auto. Dan door naar de tweede vraag. Waarom verbouwen of waarom duurzaam verbouwen? Nou, opknappen / grondig renoveren was vanaf het begin al het plan. Het huis werd bewoond door een ouder echtpaar en dat was te zien. Vooral met name binnen was het gewoon goed onderhouden, maar je waande jezelf wel tientallen jaren terug in de tijd. En dan sta je dus voor die keus. Hoe grondig wil je gaan verbouwen? Is het alleen even schilderen, behangetje en klaar? Of ga je serieus verbouwen met het oog op de toekomst? Nou ja, zoals jullie weten is dat het laatste geworden. En het doel is dan ook om in lijn met de huidige nieuwbouweisen of beter te isoleren en het huis te verwarmen zonder aardgas. Nou, dat waren de uitgangspunten. Bovenop die uitgangspunten kwam nog een uitbouw. Want naast deze renovatie hadden we al snel het idee om in elk geval de badkamer te vergroten. Dat konden we niet doen zonder dat we een van de 3 slaapkamers zouden opofferen. Vandaar ook het idee om dan een extra slaapkamer te maken. En het liefst boven en dus te gaan uitbouwen. Nou, dat kunnen jullie in een van de vorige filmpjes zien. Ik zet hem weer hier rechtsboven waarin je ziet dat wij het dak daarop plaatsen op die uitbouw. Nou, vervolgens de derde vraag. Waarom leg je dit allemaal vast op de film? Het is al super druk met de verbouwing. Waarom ga je dan ook nog filmen en editen in de avonduren? En dat is wel een terechte vraag. Want elk van deze uurtjes kost gewoon meerdere uren. En naast dat je natuurlijk moet filmen, moet je daarna het materiaal gaan bekijken. Moet je het editen voordat je het kan uploaden. En nou, dat is gewoon zo.
Dus niet mooier, kan je het niet mooier maken. Maar goed, ik zie dit project als een mooi avontuur waar ik later ook nog letterlijk op terug zou willen kijken. Nou, daarbij helpt het als je niet uren aan filmmateriaal moet doorspitten, maar dat je gewoon filmpjes hebt die al bewerkt zijn, die je dan terug kan kijken. Aan anderen kan laten zien of aan je kinderen later als ze groot zijn. Nou, dan kan je ze altijd natuurlijk voor thuisgebruik maken en niet alleen voor YouTube. Maar er zijn toch wel 3 redenen waarom ik het wel op YouTube heb willen zetten. De eerste reden is dat in COVID-tijd, want dat was het grotendeels afgelopen jaar, kon ik vrienden en familie laten meegenieten van de klus. Ze konden natuurlijk niet zomaar langskomen. Nou, de tweede reden is dat ik hoop dat het andere mensen ook motiveert om zo'n klus zelf op te pakken. En dat ze er misschien nog wat van opsteken. En als laatste, die uren aan investering voor het maken van een filmpje is gewoon minder erg als je er niet alleen samen met je vrouw en wat familie naar kijkt, maar als er gewoon meer mensen daar baat bij hebben. Nou, door naar de 4e vraag. Waarom zelf klussen? En het simpele antwoord is gewoon dat ik blij word van dingen die je met de handen maakt. Mijn baan bestaat vooral uit het opleveren van minder tastbare producten. Mijn hoofdbaan. Daarvoor gebruik ik mijn hoofd meer dan mijn handen. En deze afwisseling vind ik gewoon geweldig. Bovendien heb ik wel het geluk dat ik een baan heb waar ik langere tijd vrij heb kunnen nemen. Waardoor ik dus mee kon klussen met de aannemer. En dit zo mooi kan combineren. Nou, bovendien wilde ik altijd al een keer een eigen huis bouwen. Nou, deze renovatie benadert dat zeker, een eigen huis bouwen. Nou, dan de laatste, de 5e en ik denk wel de meest relevante vraag. Die ook het meest gesteld is. Waarom wil je nu van het gas af? Nou ja, je hoort dan, er is toch al genoeg gas. Waar maak je druk om? Gas is by the way ook nog super duurzaam of in ieder geval redelijk schoon. Nou, het beleid van de Nederlandse overheid en de Europese Unie zal het gebruik van fossiele brandstoffen steeds meer gaan ontmoedigen. En ik denk niet dat verduurzamen voor ons geregeld gaat worden, maar dat we steeds meer, noem het, gestimuleerd zullen worden om te verduurzamen. Kijk, nu gebeurt dat een beetje door subsidies, niet heel veel, en eisen voor de nieuwbouw natuurlijk. Maar vermoedelijk zullen we uiteindelijk de prijs gaan betalen, zoals bijvoorbeeld gewoon het opschroeven van de gasprijzen. Dat zie je nu ook al bij dieselrijders, die meer gestimuleerd worden door dieselprijzen of de wegenbelasting. En ze worden natuurlijk geweerd uit grote steden. Dat kennen we natuurlijk uit Utrecht, waar je met je oude dieseltje niet meer binnenkomt. Kijk, en natuurlijk ben ik me goed bewust dat het stijgen van de prijs voor fossiele brandstof een logisch gevolg is van het beleid, maar geen zekerheid. Als er weer ander beleid wordt gemaakt, andere mensen dat beleid gaan maken, dan zou het kunnen omslaan. En daar zit wel een beetje de crux. Want als je met de huidige gasprijs gaat rekenen, dan zie je dat de terugverdientijd van veel van die verduurzamingsmaatregelen in sommige gevallen tientallen jaren is, maar in een enkel geval verdien je een investering helemaal niet meer terug. En dat is om de simpele reden dat gas nu nog relatief goedkoop is. En nu is het rendement dat je haalt uit de investering, zou je zeggen, maar 1 variabele. Je krijgt ook meer comfort ervoor terug. Je huis wordt misschien wat meer waard. Maar goed, voor veel Nederlanders is het wel een heel belangrijke voorwaarde. Zo krijg ik dus ook regelmatig te horen, van het gas af in 2050. Het zal mijn tijd wel duren. En dat is natuurlijk een begrijpelijke reactie. Maar wat mij betreft laat je dan wel een volgende generatie met je tochtige huis dealen. Bovendien zal je woning in waarde achterblijven bij die van de buren die misschien wel hun huis hebben verduurzaamd. Dus ik denk ook een goede reden om toch het serieus te overwegen. Maar goed, ik wil wel tenslotte benadrukken dat het verduurzamen zoals ik dat doe echt een behoorlijke investering vraagt en niet voor iedereen is weggelegd. Dus zonder de overwaarde van ons huis in Utrecht was dit never nooit mogelijk geweest voor ons. Bovendien, als je huis er nu tiptop uitziet, alles is af, dan kun je je natuurlijk afvragen of je heel duurzaam bezig bent als je alles er weer uittrekt en een zo grondig renoveert dat je helemaal van het gas af kan. Maar ik denk dat er ook genoeg kleine dingen zijn die je kunt doen om je woning comfortabeler en duurzamer te maken en eventueel ook van het gas af te gaan. Waarbij je misschien wat meer verlies hebt dan als je het echt volledig isoleert naar de nieuwbouwhuizen. Nou, hopelijk beantwoordt dit wat vragen waarom ik de keuze heb gemaakt die ik heb gemaakt. Ik ben heel erg benieuwd. Als jij het budget zou hebben en de mogelijkheid, zou je dan je huis ook zo grondig renoveren als ik dat doe? Laat het even weten in de opmerkingen hier beneden. Dan kijk ik allemaal weer uit naar volgende week maandag. Jullie hopelijk ook. Dan is er weer een nieuw filmpje online. En vergeet niet, als je dit een leuk filmpje vond, om dat duimpje even aan te klikken. Groetjes!